Ik ben Rijtse en ik zou het heel mooi vinden om uiteindelijk in de mode te breken en een eigen modemerk op te starten. En hoe verrent iedereen met nota? Best al onderwijs? Ik ben onderwijs. Ik ga nu een lichte pauze. Ik ben eerst wat oors gaan doen, maar uiteindelijk wil ik het wel weer herpakken en zien we hebben eindigen. Die modeopleiding, modeontwerper, die layout. Maar ik wil eigenlijk eerst iets houtwerk op weer omvallen koen. Dus ik ben terug de zwaar in gaan en dat doe ik nou dus. En uiteindelijk, als ik de zwaar helle ga, wil ik de mode nou weer in en weer eindigen we. En een beetje een donkere kleur, vind je ervan? Vind ik leuk. Echt leuk? Ja, En een donkere broek eronder of een lichte broek. Dus die komt mooi weer in het, zoals bijvoorbeeld deze weer om. Ken je wel wat van die werk zien? Ik vind het wel heel leuk. Nou, op dit moment ben ik eigenlijk nog net zo vol bij de hongen. Ik had dus die binnen de squallenwest. Maar verder had ik nog eigenlijk nog net heel veel dingen. Ja. Zullen we dit als muziekje? ja, dat wel. Daar zijn de kleedkamers. Ik zie in Harms, in Dokkum. En Harms heeft een outlet. En daar wie ik vaak te vinden. En dan zie ik dan alleen nog een klein verkeerpje. Dat is heel leuk. Ja, ik vind het heel leuk. Nou, binnen wij hier nog even daar in de kleinwinkel. Maar dan ben je hier ophouden. Ik ben hier ophouden, ja. Komst dan net heel iets verder van die 3 maanden te staan? Ja, zet wel bij een paar stappen bij waarom. Maar ik denk wel dat het goed best is dat ik nog eerst een buffer begin. Dit is een heel groot modewarenhuis in Boetenland. Schiaparelli. En die werkt heel vol mij. Ja, chic en uitgesproken en oerdruien en mooie kleuren. Dat spreekt me wel heel veel aan. Haast nog zelfs ook een hele kleinkast vol? Ja, ik ga aardig wat klein, ja. Nou, ik ga even een paar dingen uit de kleinkast halen. Wat parfum, wat schoon, wat klein en een jasje. Ja, het meest klein wat je tussen leidt, komt bij Harms bij. Zo, dit bloesje ga ik bij Harms. Nou, leuk van de simmer. Kleurtjes, lekker fleurig. Nou, een t-shirtje met wat stjentjes. Dat is eigenlijk leuk. En ja, echt van die leuke printjes. Die is lekker haast overal bovenop smieten kist. Dat is eigenlijk wel leuk. Maar ik hou wel jet, dat is er wel vrij van hoe bist dat het slagje kan. Ja, ja. Ja, ik ben er zeker van hoe dat slagje kan. Ja, waar een wil is een weg, zeg ik altijd maar. En ja, niet geschoten is altijd mis. Dus mijn goede ambitie komt vooral heel eind.